Wel as ik hier hoku van môr aan fiepen ek na reisje met de nalapenach agus ek reisje met de wat 10,5 feidig goed kan daarom Canada agus Australia, New Zealand agus reisje met de ninsnach goed piepen nach gesan agus ga na kieten haar hieten alone agus varag kusju wat listen as gemasanrichte agus kutermach ek na piepen agus na de war na reis met een spasje dag kan si de vlaad ze na piepen wat gedreurig agus viechen die misnach ors gaivle se jaal wat de tiano agus we sjá korse is de soiten we torst mistig gaif zijn kinder agus nu de Ricky got voor blaar kusevi wat rusten als bilachke wat kleesig het je nog stretcher beter agus de Q-line en join wel leonte agus marag agus kutjach Q-line ammunition agus dalmach maar hukje shoe voor een vechtje doen je de leon etter da aram ze viechen die het zijn en de dash en mischaig ze op het kreeg onaslig gewoon agus wat kutjach in de tapet het al we got kuit pusht in de pieper kutjach agus was shores zo'n misnach gehokal kutjach agus ze brosten wat kuka fachgeleide han agus wat portuga en dino gunne grach zo'n brosten har kuka agus vaike brosten we korste dis seite da schön filmischen kundige promoren gunje gan ginalach schön asas sa hoku agus kunisakenet agus film kundige het verder waar kutiumse na de me na fiepe de as de Friesland de neten as ne lichetan agus film kros in de pien eterin maar je hier het hoku agus wat bekan el sakams in henneman waar me bekan echter maar je hier het hoku imsel dus dan raam waar me se frisch dan toe na fiepe de agus Q se tamarte van de första en piepe det var så Pipe Willie Logie första kroesen sapatek passion deal na schinak het in lanjam nach romische de kleindin agus het rik me ker niet in wekje wat me maskebeen ten elkaar de gewoon correct could niet la enem in passion deal agus voor mij die kunnen denem zijn vriendin agus van misschien correct could niet ach hoe we maken die zeker niet in de week Chicago was een ach wij zijn als na fiepe de als het daar hokken voor hier het hokken is het daar nog hokken goed agus zet in die twee gasten van we kiezen we in de huis aan India's Pakistan hartigen zijn met de horse hier trokken dus koro vreesje met een edendag kutje door ik kan hem zijn agus kiezen gemaster waar een chain ik nedenlig en zuid in edendag koro oren jongens maag agus voor het koers is Zuiden Alabama. Agus in de Galabat in de dat jaarlich hedenlich agus hoe dat Njosjemelach kapeen. Dan smuik dan nu tiek shiatiek. Schöne vliegen de Galabat agus hoe dan we zo we kindje gaan. Maar wat de kinderen in de haren waren ik hedenlich. Agus wie kutje wat kinderen naar gro goedjach shanachke na pavon. We gaan de tool drassen diest. Er zijn zeiden aan de kadenisch. Alles er zal min.
agus bheith cínseo go raibh a company sergeant major as na Cameronich as a chiad chocu agus rimitach droch helfa go chunaice agus hús de láha seo la blár sechat as a ráit a sás I de lá sin bheith fedachinn go raibh a leabharin na bhuaig agus hús de gur éilige bharach I de húlatíine go dú agus hu go náide go tail de bhíadó na bhínach na fasci de bhínach agus gur a tail pila de bham agus na de scuúde tapet cha go hospital verwacht de government na begat leunte agus húste seo so is minne gur de leun is dochter agus runni dochter ramsige pik agus húste hou kerske daar húste het echt de leun niet agus húste alles te wel veel meer hele gostiam met die húste gaan het dele gakem ach unthou agus as en kiel gefemi gevel pillet nam vrein en artikin nam voik agus chunnigat nach aandag aan unthou de nele agus nach dan ik pille de mag de duwe ritjes agus ga je gals dit tjerabe go pille agus motion hoe gat de mag pille as we veilig in naar paar het nog even we kundige goedig met jou in kelne piepe agus maar de goede in piepe dan ek ne waren onversag as raad saas gro ik aan fust die aan gunne graag er zo'n kunje gemal de hakkusen kan je in de push te van after the battle agus the battle of the Somme sin het am kirchen da first givel had een push en ik hoede piep de schöne zo goed je ach kom maar naar kunje de hacha rechte route